Je hebt nog een kans, je hebt nog een kans. Maar wij zijn juist onderweg naar Louvain, naar Neuf. We hebben een jam van onze Joey die achterin zit. Een birthday jam. Dus Bart die komt dus later. Dus waarschijnlijk gaat hij ook opnemen in de auto. Dus dan zie je hem nu. Yo mensen, nu moest ik thuis nog wat werk doen. En dat was heel belangrijk. Moest vandaag klaar zijn. En vandaar dat ik wat later ben. Ik denk, als ik toch alleen in de auto zit, vertel ik jullie even een mooi verhaal. Nou, het is niet zomaar een plek in België waar we naartoe gaan. Het is de stad Louvain-la-Neuve. Deze stad is op zo'n manier gebouwd dat je eigenlijk op elk hoekje van de straat een super vette plek hebt om te springen. Je hebt overal muurtjes, daken en elke plek is net weer iets anders. Dus dat maakt het zo interessant voor freerunners. De stad voelt ook gewoon lekker urban aan. Het is een beetje ghetto. Maar ja, dat vinden freerunners natuurlijk ook vet mooi. Dit verhaal duurt ondertussen alweer lang genoeg. Jullie moeten gewoon gaan genieten van de beelden die Siebe en de boys aan het maken zijn op dit moment in Louvain-la-Neuve. Let's go. Oké jongens, we zijn op het spot aangekomen. Ik denk lekker hier opwarmen en dan door naar de volgende spot. Johan. Hoi Johan, ik kan dit eigenlijk helemaal niet, maar ga het proberen. Let's go. Oh. De standing, strijd, 3. Lul. Doei. Go. We zijn bij het volgende spotje aangekomen. Daar waren we net. Waar staat Louvain-la-Neuve bekend om? Ja, weet ik veel, muren. Overal spot zijn. Wat zei? Overal waar je kijkt zijn f***ing spot. Een mafkees. Ja. Oh shit. Oké. They like it. Oh, gaat ie. Oh, stoeprandje koppen. Juist. Oh, deze jongen komt uit de quarantaine. Hij hit wel different, hè? Ja, een beetje wel, man. Daar doen wij het voor. Daar fucking doen wij het voor, jongen. Let's fucking go, kid. Ja, ondertussen heb ik iedereen gevonden. En we zijn met een flinke gang. Kijk. Not approved. Ja toch. Hij laat even zien hoe het moet. Nu kan ik hem zeker. Let's go. Almost got killed. He almost got killed. Oké, nou gaat Oeh, ik was bang. Zit iemand lekker aan het middagontbijt? Middagontbijt. Sorry, pardon, excuse me. Wat is hier de bedoeling? We hebben hier een mooi dino.
Wat is een dyno? Ja, laat dyno, me ja. Laat twee me handen hangen en dan... Om boven toe. Oh. Hey, cheater. Amazing. Kaasstengels. Broodje met pasta. Ja, nog een keer. Nu stikken, hè? Stikken? Ja. Let's go. Oei. Nog terug, je hebt nog een kans. Je hebt nog een kans. Oké, go. Dus wow. Dat wow. Baby, baby. Wat zei zij nou? Wat is die vrouw aan het doen, joh? Hij is voor mij nat. Deugend, ondeugend jong. Like een abonnee. Yes, really good. Oké. We zijn op de volgende spot. En ik heb een leuk runnetje gevonden. Hey, yo, I stay busy, just towing my line. Keep my nose to the grind and make the most of my time. Create music that appeals to my roots on the beast coast. So stay where I spit and you'll be dying a heat stroke. All these young kids talking about how they see ghosts. I show no concern and keep puffing my weed smoke. My Ninos dumbing in the streets to the beats. Yo, we gunning from the trees like the Vietnamese folk. I'm nasty. Half these young rappers got flows that's so trash and you can't get a beat, so please just don't ask me. They wanna know how slick he glistens, so flashy. He stole that whole whip and still left in the chassis. He golden, no we not joking. Time to young Dusty put the plans in motion. We preach the slogan that heat's so molten. Now rise for the anthem, old slick is spoken. Like, hey, acting a fool with this bitch. Want the bitch to suck my dick till she drool up on the shit. I ain't tripping, I ain't crazy. Smoking till I'm lazy. Waar wonnen wij ervan? Dat was mooi, hè? Dat was wel mooi. Die lijkt ons lekker. Wonnen wij ervan? Ja, hartstikke mooi. Wie kijken dan? Sick. Dit is pure techniek, joh. Ah, I like. Oh. Time to shine, they was ready and poised. Yo, my dad introduced me
laid a tray at a young age, banging the chronic. Said that shit was a must play. The struggle is real, jongens. The struggle is real. Day, yo, for cooking up beats and writing the rhymes. Shit, I probably wouldn't even know the square from a sign. I had music on my life, so my path is aligned. Got my neck gang brothers, never leave them behind. Yo, it took 3 years, now my shit's so righteous. Trap beats to rap. Blij mee. Dat is wel lastig. Time to get that white shit out my Simons. Now I just need the needle drop to drop me that light six. Nico, wat vonden we ervan? Heel proper, heel proper. Zou het niet kunnen. Oh, heerlijk! We hebben hier één snap gemaakt van... Zit je best? Hey! Hey! Ben jij nu ook al tuinman? Siebe wil dus van die naar die naar die. Op die auto! Nu! Wat? Oké. Geen woorden voor, wat de fuck zie je? Telt die? Telt die, jongen, flik erop, maat. Ja, tot de volgende. Tot de volgende. Hey, Nico. Ciao, maat. Goeie sessie. Ik hou van jullie, hè. Ik hou van jullie ook. See you, bye. Bye bye. Oké. En met die sprong eindigen we de video vandaag. Het is goed koud, dus tijd om naar huis te gaan. Ja, lekker een warme auto. Ja, lekkere dag eigenlijk uiteindelijk nog geworden. Zeker. Ja, ja. Dan zien we jullie volgende week. Hè. We hebben niet zoveel te vertellen. Weet hoe het gaat? Like, share, comment. Laat ons weten waar we heen moeten gaan in de comments. En we nemen jou mee op avontuur. Altijd, jongen. We zijn nog niet klaar volgens mij. Nee, absoluut niet. We hebben onze Joey die nog zin heeft om een mooie sprong te doen. Die verdomme mooi belicht is. Dus Ja, zoals je ziet, het is donker. Maar Joey wil nog van het dak naar deze muur springen. Zo zitten bijna alle stenen helemaal los. Heftig. Ja, er zit er eentje zit vast. Ik vertrouw ook wel. Het is gewoon op het midden van de stenen, want er kan niks gebeuren. Daar komt de bus vol met Nederlanders. Kom eens van het dak af! Niet springen! Niet springen! Kom aan de dak af! Siebe gaat hangen omdat de tegels loszitten en daardoor is er meer stabiliteit. Precies, want als hij op dat randje landt en de tegel gaat dan sneller omhoog. Dus dat moeten we niet hebben, dus ik ga aan de andere kant hangen zodat die kracht verdeeld is. Zeer een beetje. Bounce. Zit er nog één in? Ja, zeker zit er toch wel één in. Kijk, wij meten niet, wij kunnen inschatten. Oeh! Oh, gaat ie? Beetje oké. Okay. Beetje oké? Okay. Ja, te tozy man. Oh. Wow. Top. Loopt niet goed. Wat gebeurt er? Wat er ja, toen mijn tenen erop. Ja, niet eens enkel. Ja. Een klein hoekje. Niet gebroken, dat zou kunnen. Zou kunnen? Ja. Ga ik rustig zitten. Pak drink als je wil. Hoeveel pijn doet het? Ik voel gewoon verdoofd. Toch gezwollen. Ja. Dit doe ik niet, hè? Nee, dat is adrenaline. Ja, scheen het ook, ja. Oeh, dat is wel een mooi happetje. Jongen. Het is niet altijd feest, hè? Nee. Ja, deze dingen gebeuren en zeker als het donker is, is het extra gevaarlijk. Joey wilde het graag vandaag afronden.
Maar dat zal niet lukken, hè? Nee, helaas niet. Maar nu begint de weg terug. We zijn veilig thuisgekomen allemaal. Ja, heel maar... veilig. Kijk, kijk dit, hè. Dat is niet normaal, hoor. Dat is zoveel vocht in die voet. Zo. Besef, dit is de andere voet, hè. Ja, dat is een beetje zelfs mijn knie. Zit er gewoon siliconen in of zo? Mijn knie was ook zo. Van deze. Kijk. Maar deze is altijd dik na het trainen.